uitzending over bijen. Maar waar is Eefje nou? Bzzz. Oh, hallo bij. Bzzz. Heb je Eefje misschien gezien? Bzzz, ja, die was zojuist nog op de bloemenweide. Want ze kwam kijken bij ons in de korf. En waar is ze nu dan? Roept er eens gauw. Eefje, Eefje. Ja, hier ben ik. Hallo allemaal, daar ben ik dan. Wat heb jij nou op je hoofd, Eefje? Oh, El. Hey, wat fijn dat je er ook bent. Ja, dit is een kap van de imker. Van de imker? Wat is een imker dan? Ja, ik weet dat wel, maar leg het eens uit aan de kindjes hier. Nou, een imker, dat is iemand die heel goed voor de bijen zorgt. En met deze kap zorgt hij ervoor dat hij niet geprikt wordt door de bijtjes als hij eventjes de bijenkasten controleert. Inderdaad, dat doet hij, ja. Ha, dat is fijn, maar we hebben vandaag boekentips, dus we gaan even zingen over onze boekentips. Zingen jullie weer mee? Daar gaan we dan. Ja, daar gaan we dan. 1, 2, 3, 4, boekplezier. Boekplezier! 1, 2, 3, 4. Ideetjes hoor je hier! Een tip van Uil, hoe vind je dat? Hij weet voor iedereen wel wat. 1, 2, 3, 4, boekentips met plezier! Bzzz, heel veel plezier met deze bijzondere aflevering. Ha, heel goed. Maar Eefje, zet die kap nou maar even af, want dan kunnen de kinderen jou beter zien, hè? En beter horen misschien ook wel. Oké, daar gaat hij eten. Hoep, helpen jullie mee? Oh, dankjewel, El. Oeh, het is best warm in zo'n kap. Bzzz. Oh, Eefje haar, Eefje. Oeh, nou, ik zie het. Jeetje, zeg. Maar wel heel belangrijk werk doet de imker. Want hij zorgt ervoor dat al die bijtjes blijven leven. En dat ze fijn op onze bloemetjes de honing kunnen halen en de plantjes kunnen bestuiven. Ja, heel nuttig werk. Maar we hebben ook nog een liedje, hè? Ja, dat klopt. Gaat over de bijtjes, komt ie aan. Bijtjes komen vragen, mag ik wat honing dragen? Mag ik wat honing, kleine bloem? Bijtjes komen vragen, mag ik wat honing dragen? Mag ik wat honing, kleine bloem? Zoom, zoom, zoom. Oh, super mooi zeg. We gaan snel naar onze boekentips. En weet je wat? Ik zet jou bij de... Kom El, help je mij eventjes. We zetten bijtje eventjes bij de bloemetjes. Ja, blij met de bij. En jou zet ik eventjes hier voor op de honing. Ja, zo. Helemaal goed. We gaan snel beginnen. Want die bijen, ja, hoe lang bestaan die eigenlijk al? Nou, daar leer je alles over in het bijenboek. Hoe lang vliegen bijen al rond op aarde? En hoe praten bijen eigenlijk met elkaar? In dit boek leer je er echt alles over. Kijk hier, wat zien we hier? Oh, maar Eefje, dat is een dinosaurus. Leven de bijen al zo lang dan? Ja, je kunt er alles over lezen in dit prachtige boek. En ook hoe een bij eruit ziet. Een bij is natuurlijk een insect, dat hadden we al geleerd in ons peuteruurtje over insecten. Weet je het niet meer precies, dan kun je die ook nog terugkijken. Prachtig boek. En ook hoe bouwen bijen nou? Want bijen bouwen raten. Raten voor de honing. Daar slaan ze de honing in op. Maar ook de babytjes van de bijen, die worden daar geboren. Want de koninginnenbij legt daar eitjes in. En dan worden daar de babybijtjes in geboren. En het reservevoedsel, de honing, slaan ze ook op in de raten. Nou, dat en nog veel meer weetjes
lees je in dit prachtige boek bijvoorbeeld ook dat bij de Grieken dat ze een drankje konden maken van honing waar je voor altijd mee zou kunnen blijven leven. Oh, dat is wel een heel bijzonder drankje. Nou, het bijenboek van Piotr Socha. Dus ga het snel halen in onze bibliotheek. En welke boeken hebben we dan nog meer, Eefje? Oh, ik ga snel verder. Ik zal eens even kijken. Zo, ik heb nog een heel mooi boek van Lisbeth Slegers. En dat heet De Imker. Want omdat er steeds minder bijen komen, is het heel belangrijk dat we imkers hebben die de bijen heel goed verzorgen. Oh, wat leuk! Ja, wij zijn dus vandaag op bezoek bij de imker, Eefje. Ja, hij heeft heel veel bijen, wel 17 kasten vol met bijen. En ook heel veel honing zal ik dadelijk eens laten zien. Maar in het boekje over de imker lees je precies hoe dat nu gaat. Kijk, de imker heeft een heel speciaal pak aan, hè? Dat hij de bijen heel goed kan verzorgen. En de imker heeft ook speciale spullen. Hij heeft bijvoorbeeld zo'n rookmachientje. Ik heb het hier. Daar blaast hij op. En dan komt er rook uit. En dat doet hij zodat de bijen een beetje in slaap vallen. Van die rook worden ze lekker een beetje lui. Gaan ze een beetje slapen. En dan kan de imker bijvoorbeeld de raten uit de kast halen en eens kijken of het allemaal ook goed gaat, of de bijen allemaal gezond zijn. Nou, wat hij verder nog doet met die raten, kijk, hier heb je ze op het plaatje. Hè? Hoe hij dat doet, kun je allemaal lezen in dit boekje. En ook hoe hij dan de honing uit de raten haalt. Want honing komt in de bijenraten terecht. Ik heb hier een stukje raat met heel veel honing. Zien jullie dat? Mooi, hè? Daarbovenop zie je dat die raad verzegeld is. Er zit een laagje overheen. Nou, met een hele belangrijke tang haalt de imker dat laagje eraf. Dan gaat hij het slingeren. En dan doet hij het in deze tapkan, zeg maar. Tap, hè? De honingtap. En dan kun je het zo tappen in een leeg potje. En dan maakt hij er volle potjes van. En die kun je dan weer heerlijk op je brood doen. Ik heb hier een lepeltje honing. Ja, Eefje. Allemaal wel leuk en aardig. Dat geproef. Maar ik dacht dat je nog meer boeken had. Oh, zeker, Uil. Ik heb er nog genoeg. We gaan snel verder, inderdaad. Ja, deze is leuk. Deze. Ja, in dit prachtige boek Blij met een bij. Ja, daar is een meisje. En dat schrikt eigenlijk van een bij die door het raam naar binnen is gevlogen. Ze vangt hem en dan vraagt ze zich af wat ze met het beestje zal doen. Maar dan groeit er een hele mooie vriendschap op tussen het meisje en de bij. En dit is een boek zonder tekst. Dus je kunt zelf bij de platen een mooi verhaal verzinnen. Kijk, hier schrikt ze van de bij op haar kamer. Maar al snel raakt ze bevriend en gaan ze allemaal leuke dingen doen. Kijk, ze gaan zo samen van de glijbaan af. Hier bovenaan. Ja, leuk hè? Superleuk. En fietsen. Oh, maar de bij is ook een klein beetje verdrietig. Want er komen steeds minder bloemetjes. En omdat er steeds minder bloemetjes komen, kunnen de bijtjes geen nectar halen. Oh jee, dat is wel echt heel jammer hè? Ja, daarom is het belangrijk, zaai mooie bloemen in je tuin. Ja, en zorg ervoor dat er geen gif wordt gespoten. Want van gif gaan we allemaal dood. Dus geen gif op de groenten of op je bloemen spuiten. Want dan gaan de bijen dood. Nee, inderdaad, we willen geen gif. Ben bevriend met alle bijtjes in de buurt. Nou, eens even kijken, wat heb ik nog meer? Deze is ook heel leuk. Bijen, wonderenwereld bijen. Ontdek, knutsel en experimenteer. In dit leuke boek staan weer allemaal weetjes over bijen. Maar ook hoe je de bijen kunt redden. Wat kun je nou doen voor die bijen? Wat kun jij maken? Bijvoorbeeld een heel mooi bijenhotel. Hier, een B&B noemen ze het dan, hè?
Bed and breakfast. Ja, heel leuk. Voor de bijen en de hommels. Ja, of bouw een nest. Kijk, in de bomen hebben ze dat gemaakt. Heel veel van die leuke knutselideeën over de bijtjes, die vind je in dit boek. Dus dit ook. Wonderenwereld, ontdek, knutsel en experimenteer. En waar vind je die boeken nou? Heel makkelijk. Informatieve boeken. Dierenboeken met een dierenpootje. En dan de B van bijen. Dus daar vind je ze bij de informatieve boeken. En heb je nou heel veel vragen over bijen? 100 kindervragen? Bijen. Ja, er staan 100 vragen in over bijen. Bijvoorbeeld, hoe sterk is nou een bij? Of misschien heb jij wel willen weten welke planten zijn niet goed voor de bijen. Ja, dat is ook belangrijk om te weten. Dus dat je de planten die wel goed zijn voor de bijen, kunt poten in je tuin. Dus 100 kindervragen, bijen. En tot slot heb ik een hele leuke. Zeg kleine bij, wat dans jij mooi. En in dit boekje, ja... In dit boekje, daar wordt een bijtje geboren. Kijk, hier wordt Doris geboren. Zie je, er liggen eitjes in de raad. En dan komt er zo'n bijtje uit. En dit bijtje is Doris. En Doris groeit op. En wat hij dan allemaal beleeft, lees je in het mooie boek. En wat zo leuk is, ook hoe die uitvliegt. En hoe ze naar de bloemenweide gaan. En wat nou zo leuk is... Bij dit boek zit een cd. Dus hebben papa en mama even geen tijd om voor te lezen? Dan kun je de cd aanzetten en kun je naar het boek luisteren. En er zit ook nog een heel leuk liedje bij. Ik ga een heel klein stukje laten horen, want de rest moet je maar zelf luisteren als je het boek komt lenen in de bieb. Ik zet hem gauw even aan. Even kijken of het lukt. 1, 2... Komt ja, ja. Oh, dat is leuk. En de tekst van het liedje, die vind je dan ook weer achter in het boek. Ik zal hem eens wat harder zetten, anders horen jullie het niet. Er komt een kleine bij voorbij. Ze vliegt langs alle bloemen, ze vliegt van hier naar daar. Ze is op zoek naar honing en nog van honing. Oh, bijtje toch. Neem een dagje vrij bij, ik denk wel dat het mag. Neem een dagje vrij bij en kom maar even bij mij. Neem een dagje vrij bij. Een vrije bijendag. Oeh, een vrije bijendag. Ja. Oh, ik ga hem uitzetten. Ik hoor nog steeds gezoem. Ja, want we horen nog steeds gezoem. En horen jullie ook gezoem? Ja, ja, gezoem in de bibliotheek. Want daar staat al deze mooie boeken. Dus kom snel en haal alle boeken van de bijtjes. Dan leer je bijvoorbeeld ook wat je van bijenwas kunt maken. Ja, dat is superleuk. Nou, we gaan ons afsluitingsliedje zingen. Ook met ons bijtje. Daar gaan we. Lang zullen we lezen. Lang zullen we lezen. Lang zullen we lezen in de boeken. Ja, in de boeken. Ja. In de boeken, ja, biebedebiep, hoera! Biebedebiep, hoera! Biebedebiep, hoera! Tot de volgende keer, zaai mooie bloemen en ga lekker lezen wat je nog meer voor de bijen kunt doen. Dag!